Ze moesten ervoor op de knibbels, maar de handtekeningen stenen. Door het tekenen van een convenant op bakstien had 12 partijen opraad beton dwarsen met de broeken. Betongranulaat heet dat. Granulaat, dat is een beton wat eigenlijk beton geweest is. En dat wordt gebroken tot kleine stukjes. En die kleine stukjes kun je gebruiken als grindvervanger in beton. Want beton bestaat voor een groot gedeelte uit zand en grind. En het grove grind, daarvan gaan we gedeelte verwijderen en daardoor stoppen we betongranulaat weer voor terug. Maar het broeken van het granulaat willen de partijen dat er minder beton op het stad terug te komt. Wij hebben ook gepraat dat de sector, dus de mannen en vrouwen die dit al gaan maken en de bedrijven die dit broeken, professionals, maar ook de ondernemers, onder tafel zitten gaan en heel toek, maar ook afspraken maken van oké, als je der sloopafval hebt, dan geven we het sa vermelden en dan geven we der en der broeken. En sa schucht het oude beton eruit als het op een nij broekt wordt. Bij de meeste betonmakkers is zo'n liekwols net nij. Ja, maar dat denk ik al wel niet eens 15. Dat we broeken alleen een mondjesmaat. Er is net volle vraag nooit. Maar dat zal nog in de toekomst wel oors worden, denk ik. Dat er nou nog net zo volle vraag naar het granulaat is, komt benamelijk door de kosten. Het beton met brutsen worden, dus zitten transportkosten ongeveer. Dus het hergebruik van materialen is duurder. Toch spinnen de vakmensen positief. Nou, ik vind het wel een goed initiatief. Het beperkt dus in uw afvalstroom. Want anders dan maar we het afvoeren, dan maar we er ook graag geld van betalen. En ook in ieder geval, het kost wel geld, maar we kunnen in ieder geval hergebruiken. Dat is wel mooi.